Op zaterdag 20 april vierden de Juvenaals het 25-jarig jubileum en dat deden zij in Cafézaal Ammanshof in Wilberdoord. Het was een muzikale avond waar ook twee andere bands te horen waren, maar de Juvenaals zelf beten het spits af. Zo'n 25 jaar geleden begonnen de Juvenaals als een bluesband. We zijn begonnen met, dik 25 jaar geleden, met een tennisplank en een bessemsteel. Op de drums zit Pietje Broeks. Op de begeleidingsgitaar is het Willy van Heuvel. Frans Vertine speelt op de bas. En ik, zei de gek, speel het op solo-gitaar, slaggitaar. En ik doe zingen. Juvenaals betekent de jonkies. En ja, toen wij meer dan 25 jaar geleden begonnen, toen waren we daar nog wel een beetje, maar nou eigenlijk niet meer. Maar anno 2024 spelen ze vooral de wat stevigere nummers uit de top 2000 en eigen werk. De eerste cd die we gemaakt hebben waren allemaal covers. En de tweede cd die we hebben gemaakt, dat was een blues cd, want we hebben 10 jaar blues gespeeld. Hoeveel optredens hebben jullie gemiddeld per jaar? Nou, op het moment hebben we er een stuk 5-6. We doen een beetje kalmer aan, maar in onze hoogtijdagen hebben we er toch wel een 30-40 in het jaar. Toch wel. Dus dat was netjes, ja. En we zijn overal geweest, van boven in Friesland tot in Duitsland tot in Limburg, daar hebben we alles gehad. Maar toen speelden we nog blues, en in blues tijd kwamen we echt overal. Achter Den Haag en ja, het is een geweldige tijd trouwens. Supermooi. Ja, we hopen dat nog lang te mogen doen, dat ik het zo zeggen.